Nou, Monique, Ja. wat zie je er prachtig uit. Ja, toga De dus. wilde beesten. Kom uit je zwembadje drinken. Qua beweging zijn we ook een beetje op fundering. Beste kijkers van Omroep ZVL, leuk dat u kijkt naar deze nieuwe uitzending van Aan Tafel Bij. Een bijzondere uitzending, want in deze uitzending gaan we in gesprek met Erik van Merrienboer, de oud-burgemeester van de gemeente Terneuzen. Hij had dinsdag 6 januari namelijk zijn allerlaatste werkdag en de dag ervoor, de maandag, gingen we met hem in gesprek in zijn kantoor hier in het stadhuis achter mij. We blikken terug op de afgelopen 4 jaar van hem als burgemeester, maar ook op de laatste 2 maanden toen er veel commotie was rondom het AZC en hij besloot te stoppen. We kijken ook kort vooruit. Veel kijkplezier. Ja, de laatste dag als burgemeester van Terneuzen nadert. Hoe voelt dat nou? Ja, een beetje weemoedig. Dus als je zo'n besluit neemt, dan weet je dat de dag er echt aankomt. En vandaag is het zover, morgen nog een college. Vandaag nog een mooi nieuwjaarsconcert en dan nemen we afscheid. Hoe heeft u de laatste periode beleefd? Eigenlijk vanaf het moment dat dat besluit is genomen? Ja, goed, het is vooral heel hectisch op weg naar zo'n besluit. Hè, want dan ben je de afweging zelf aan het maken. Op het moment dat je zo'n besluit neemt, dan komt ook een volgende fase. Hè. Dan komt ook de fase van de motivatie van dat besluit. Hoe wordt er gereageerd op dat besluit? Krijg je dan het gevoel, heb je nou het goede besluit genomen? Nou, dat gevoel dat komt. Hè, en die bevestiging is er ook. En ja, en dan is er ook ruimte, want het gaat allemaal met het hoofd en het wordt allemaal beargumenteerd. En dan komt ook een klein beetje de emotie, want dan ga je afscheid nemen van mensen met wie je hebt samengewerkt. Dan moet je dingen loslaten. Dat moet je ook doen in vertrouwen, hè? Dat het daarna gewoon verder gaat. Dat gaat het ook, daar ben ik van overtuigd. Dus dat is een beetje die periode. Nou, die zit dan zo tegen het eind van het jaar, waar gaan we denk ik allemaal zo'n gevoel wel eens hebben. Dus een beetje dubbel. Dus ik ben ook wel blij dat het nu zover is, dat het loslaten nu ook echt aan de orde is. Vindt u dat moeilijk, dat loslaten? Ik kan niet anders. En ik heb wel, nou weet je, dat leer je denk ik wel ook in dit ambt, dat het ook altijd in het belang is van degene die daarna die verantwoordelijkheid dragen. En dan komt deze week een opvolger, hè, een waarnemer, college gaat verder. Ja, dan moet je ook niet in de weg lopen. Dus dan moet je ook echt loslaten. Dat is voor iedereen het beste. Wanneer kwam voor u nou eigenlijk het moment dat u dacht van oké, nu is mijn beslissing definitief, ik stop ermee? Nou, dat was in het college waarin we het met elkaar besproken hebben. Hè. Dus het is een besluit wat je als burgemeester neemt. Maar ik blijf benadrukken dat we alles in het verband van het college hebben gedaan. Dus we hebben met elkaar de conclusie getrokken dat dit de weg was. Daar hoorde mijn besluit bij om te stoppen. Maar dat hebben we wel in onderling collegialiteit gedaan. Hè? En dat is echt wel die ochtend van de 24e, de 25e is dat wel definitief geworden. Je groeit daar natuurlijk wel naartoe, omdat je ziet dat je komt op een soort T-splitsing terecht. Jongens, we moeten met elkaar nu verder. Linksaf of rechtsaf. En dan moet je met elkaar de keuze ook maken. Dat is ook een bestuurlijke verantwoordelijkheid. Die neem je dan. Ja, en u had het gevoel dat u daar verder niks aan kon bijdragen? Nou, ik heb denk ik veel bijgedragen. Ook aan dat besluit. Ook omdat het uiteindelijk ook het college in de richting van de raad ook de verantwoordelijkheid moet nemen die het college past. En ja, dan is het gevoel dat je uit 2 kwaden moet kiezen. Het is ook, dat geven collegeleden ook aan. Hè. Het is een ingewikkeld besluit, maar je moet wel besluiten. En dat hebben we gedaan. En ja, daar kijk ik ook op een goede manier op terug. Hoe pijnlijk het ook is, ook in de gevolgen. Maar ja, dat hoort er nu helemaal bij. Heeft u het idee dat uw positie in de afgelopen 2 maanden, eigenlijk vanaf het moment dat dat besluit is genomen, is veranderd in de gemeente? Ja, dat weet ik niet. Ik kom natuurlijk heel veel mensen tegen en het leuke van een burgemeester is dat dat heel afwisselend is. Dus je gaat eens een gebakje eten bij een 65 jaar huwelijk. Ja, die mensen die stellen natuurlijk aan de orde dat je gaat vertrekken. Dus ja, vanaf het moment dat je dat besluit aankondigt, ben je op weg naar de uitgang. Maar heb je nog allerlei momenten van afscheid. Het is wat ik zeg, hè, daarin slaat ook een beetje, want het is allemaal rationeel en bestuurlijk. Maar we zijn allemaal mens. Hè, dus dan komt de emotie ook wat meer, omdat je dan ook merkt van dit ga je ook missen, dit ga je ook loslaten. Ik heb wel, en dat heb ik ook wel uitgestraald, van ik blijf 24 uur 7 burgemeester. Tot het moment dat er een andere burgemeester is. En die is er nog steeds niet. Dus ik ben nog steeds in functie. Ja. Ik kwam net ook al terug op toch wel emotioneel. Bent u een emotionele man?
Ja, veel mensen zullen zeggen dat ik dat niet zo ben, omdat je ontmoet veel mensen in functie. Hè? En het is de functie van een burgemeester niet om primair zijn emoties te laten zien, maar om, bij wijze van spreken, die rol te vervullen. Ja, ik ken mezelf wel een beetje dat je voelt wanneer de brok in de keel komt, of wanneer je ziet dat het toch ook dat het met emotie gepaard gaat. En dat is ook maar fijn ook. Om te zeggen dat ik heel emotioneel ben, dat gaat misschien wat ver. Daar zullen mensen glimlachend naar kijken. Maar ik vind ook dat emotie erbij hoort en onderdeel moet kunnen zijn van ook hoe je het gezamenlijk beleeft. Dus dan mag ook bij het vertrek op het goede moment wordt er een traantje toch even gelaten. Omdat je neemt ook echt afscheid van een periode waarin je met veel plezier hebt samengewerkt met heel veel mensen. Zometeen gaan we nog wel even verder hebben over het vertrek ook. Ja. Maar er verandert natuurlijk best veel in de maatschappij. We kijken naar de afgelopen jaarwisseling. Ja. Weer ontzettend veel schade aangericht door mensen met vuurwerk. Hoe kijkt u nou naar die verandering in de maatschappij? Nou, daar kun je je zorgen over maken. Tegelijkertijd, ik ben een geboren optimist. Dus je moet ook met dat vraagstuk weer verder. En je moet het ook proberen te duiden. Hè. Wat zegt het nu dat dat gebeurt? Wat zegt dat over onze samenleving? En wat kunnen we eraan doen om het beter te maken? En dan zie je inderdaad dat het met de jaarwisseling echt flink mis is gegaan op een flink aantal plekken. Terwijl op een aantal andere plekken, maar ik kijk ook naar andere momenten. Als je kijkt naar zo'n glazen huis evenement in Den Bosch waar we met elkaar naar kijken. Of je kijkt ook in een kleiner verband naar momenten van samenhorigheid. En de behoefte bij mensen om samen te zijn en samen mooie dingen te beleven, die is er ook. En ja, soms is dat, dan denk je, wat is dat een contrast? Want het goede gevoel van de Passion neem ik ook mee. Uit Terneuzen, waarbij ik een enorme behoefte aan samenhorigheid heb gezien. Ja, tegelijkertijd kijk je dan ook met een beetje afschuw naar het feit dat mensen op zo'n moment eigenlijk zich niets gelegen laten liggen aan het feit dat we op elkaar moeten letten en er voor elkaar moeten zijn. Ja. En dat hoort kennelijk ook bij de samenleving, maar daar moeten we wel mee aan de slag. Ja, wat kunt u als burgemeester in zo'n geval doen om bijvoorbeeld die saamhorigheid de overhand te laten nemen? Ja, als ik kijk, en nogmaals, want dat moet ook echt een beetje passen bij de persoon en de plek waar je bent. Hè? Dus dan zie je dat een burgemeester in Breda toch echt een andere opgave ook weer heeft dan een burgemeester die in een kleinere gemeente moet constateren of het zeg maar binnen het redelijk is gebleven. Kijk, ik kijk bijvoorbeeld op een jaarwisseling terug waarin er ontzettend veel vuurwerk is afgestoken, hè? Waarin er toch ook weer schade is aangericht. En tegelijkertijd zijn er ook zeg maar escalaties die je elders ziet, die hebben hier niet plaatsgevonden. Ook, denk ik, door dat we aan de voorkant met elkaar goed in gesprek zijn geweest. Ook over risico's die dan kunnen optreden. Ja, dus dat is een heel wisselend gevoel. En tegelijkertijd zou je willen, maar ik ben hier gekomen in coronatijd. Misschien een hele andere context, maar dat ging ook over. We praten nu over de weerbare samenleving. Kan de samenleving zichzelf een beetje bedruipen op het moment dat alle vanzelfsprekendheden wat minder vanzelfsprekend zijn? En dan weet je, dan moet je er voor elkaar zijn. Juist de meest kwetsbare. Nou, dat proberen wij bijvoorbeeld met die vuurwerkvrije zones te doen. Daar kunnen mensen allerlei vragen bij stellen van helpt dat nu? Maar je straalt dan wel als bestuur uit dat je vindt dat belang van die mensen op die plek op dat moment zwaarder moet wegen dan jouw individuele behoefte om wat vuurwerk in de lucht te steken. Even terug naar afgelopen zomer. Ja. Toen spraken we elkaar tijdens ons programma Zomer van ZVL. Ging het iets meer over de persoon Erik van Merriamboer. Ja. En toen zei u dat u zich heel veilig voelt in de gemeente Terneuzen. Eigenlijk nooit echt bang om over straat te lopen. Nee. Is dat de laatste 2 maanden veranderd sinds de hele commotie rondom het AZC? Nee, absoluut niet. En dat wil ik ook wel onderstrepen, omdat die dimensie, en die hebben we elders wel in Nederland gezien, maar dat hebben we in Terneuzen niet gezien. En daar ben ik eigenlijk heel blij mee. En vooral woorden gebleven online. Ja, en die kunnen ook intimiderend zijn en die kunnen ook als onveilig worden gevoeld door mensen. En tegelijkertijd ben ik natuurlijk wel blij dat het wat dat betreft in Terneuzen binnen die perken is gebleven. En nogmaals, sommige mensen zullen zeggen dat daarin ook grenzen zijn opgezocht en misschien wel overschreden.
Maar niet in de mate dat het gebeurd is op andere plekken in Nederland. Dus daar ben ik eigenlijk positief over. De essentie hier gaat over iets anders. Het gaat niet over de intimidatie vanuit de omgeving. En nogmaals, ik heb deze zomer ook gezegd, ik heb daar als burgemeester gelukkig ook geen last van gehad. En dat zegt ook iets over hoe we met elkaar willen omgaan. Daar ben ik blij mee. Maar dat kan het niet minder scherp maken dat je tegenover elkaar kunt komen te staan rond een kwestie als bijvoorbeeld zo'n asielopvang. Ja, kunt u dat makkelijk van u afschudden, ook al die haatreacties die er dan toch komen, vooral online? Ja, dat gaat heel makkelijk, omdat, maar dat is ook zo'n contrast. Ik denk dat we dat allemaal wel eens ervaren, dat je denkt, wat een enorm contrast tussen hoe mensen zich online uiten en als je die mensen persoonlijk spreekt, dat het dan kennelijk, dat dan kennelijk andere normen gelden. En nogmaals, ik ben al lang weg van Twitter, hoewel ik ooit ook getwitterd heb. Ik ben eigenlijk ook al lang weg van Facebook, hoewel je dat ook gebruikt hebt. Dus ja, je ziet ook dat social media, dat zie je ook als je kijkt naar het onderwijs en hoe je mensen daarin meeneemt. Ja, die social media, dat is wel een opgave als je ziet wat mensen elkaar daar aandoen. Wat niet bijdraagt, denk ik, ook gewoon aan het welbevinden van iedereen. Even terugblikkend op de afgelopen periode. Wat is nou voor u in de afgelopen jaren het absolute hoogtepunt geweest als burgemeester van de gemeente Teneuten? Nou, die vraag krijg ik vaker, die is ingewikkeld. Burgemeester heeft altijd twee kanten. Je kunt zeggen lief en leed. Hè? En het lief wordt vaak gezien, dat mag je delen. Daar mag je mee vooraan staan als de sluis wordt geopend, als dat prachtige event van de Passion hier op het plein was. Dan kun je het met elkaar delen. En dan mag je daarvan genieten. Dan kun je daar trots zijn, dat kun je ook vertellen. Aan burgemeester ben je ook in tijden en voor mensen en in situaties dat er verdriet aan de orde is. Dat er ingrijpende dingen gebeuren in persoonlijke levens van mensen waarin je ook een rol hebt te spelen. Die komen niet altijd in diezelfde media. En soms wil je ook echt voorkomen dat dat gebeurt, omdat het niet in het belang is van het welbevinden van die mensen. Maar dat zijn wel momenten dat je er als burgemeester moet staan. Die zijn tenminste net zo waardevol. Kan je zeggen, als je het bijna opdeelt, voor mijn gevoel zijn die leuke dingen, als de Passion, de nieuwe sluis, is eigenlijk de laatste 2 jaar voornamelijk gebeurd. En ja, u zegt het net al, u bent gekomen natuurlijk in een coronaperiode waar heel veel verdriet ook was bij mensen. Kan je het ook een beetje zo opdelen dat het begon misschien wat meer met verdriet en het eindigt? Nou, dat vond ik niet. We hebben natuurlijk een hele ingrijpende situatie gehad in de Vincent van Gogh-straat. Waarvan ik denk, dat is eigenlijk een onbeschrijfelijk leed wat daar gebeurt. En die dingen, het gaat ook, in een burgemeestersambt wordt dat soms heel persoonlijk. Hè? Dus een burgemeester die moet besluiten nemen over bijvoorbeeld gedwongen opname van mensen. Van mensen die verwacht zijn of mensen die heel lang hebben geprobeerd in een thuissituatie voor elkaar te zorgen waar het echt niet mee gaat. En dat zijn momenten dat je er ook moet zijn en die momenten die zijn er altijd. Het is dus ook niet zo dat je zegt dat was de eerste periode. Nee, integendeel. Weet je, dat kan elk moment weer aan de orde zijn. U stond natuurlijk eigenlijk midden in een ambtsperiode. Dat was nog niet afgelopen. Zijn er projecten die u heel graag had af willen maken zelf? Meer dan genoeg. Ja. Nee, als ik naar mezelf kijk, want ik ben van een wat langer commitment. Dus ik ben overal een jaar of 10 gebleven om ook iets voor elkaar te krijgen. In die zin voelt het wel als een te voortijdig vertrek. Terwijl we bijvoorbeeld met de ontwikkeling van de binnenstad, met de ontwikkeling van de campus, maar ook zo'n hele belangrijke discussie als alle veranderingen op het terrein van energie, waarbij nu kernenergie natuurlijk voor de gemeenschap in Terneuzen een heel stevig dossier is. Ja, dat zijn zaken waarin ik graag had willen bijdragen, verder had willen bijdragen. Het hoort een beetje bij de functie dat je dat zelf niet alleen maar voor het zeggen hebt. Al heb ik natuurlijk zelf de keuze gemaakt om te zeggen, ik trek hier een streep in het zand en ik moet hier stoppen. Maar er zijn genoeg zaken die maakten dat ik nog graag had doorgegaan. Ook omdat, voor Terneuzen liggen er flinke, niet alleen, we hebben het altijd over uitdagingen, opgaven, ook bedreigingen. Als je kijkt naar de toestand van onze industrie. Die staat echt wel op een cruciaal punt
van kunnen we met elkaar ook in de toekomst kunnen we de profijt hebben van een industrie die ook bijdraagt aan de welvaart in deze regio. Ja, dat zijn allemaal keuzes die aan de orde zijn en waarvoor ik ook voor Terneuzen getekend had. Ik ben niet een burgemeester die in een willekeurige gemeenteburgemeester zou kunnen zijn. Ik heb heel bewust toen voor Terneuzen gekozen, omdat ik met Terneuzen ook zag van nou, dingen die ik van belang vind en belangrijk vind, daar wil ik graag dan mede vorm en inhoud aan geven. Natuurlijk in de rol als burgemeester, en die is minder politiek dan mensen die politiek verantwoordelijkheid dragen, maar waarbij je wel een bijdrage wil leveren. De toekomst omarmen, die toekomst die kan voor Terneuzen ontzettend mooi zijn. Maar hij is niet zonder zorgen en zonder keuzes. En die keuzes met elkaar maken, dat vind ik fijn om hier te doen. Had ik graag nog een tijdje gedaan. Gaat u het straks, als u dan weg bent uit Terneuzen, nog wel allemaal volgen wat hier gebeurt? Of is het in de politiek heel simpel, het is klaar deze functie, we kijken verder naar de rest? Of naar andere dingen? Dat wordt bepaald door de mens die je bent. En ik ken mezelf, dus ik blijf dat volgen. Omdat het over meer gaat dan iets functioneels. Dus je bent ermee verbonden. Dus die 4,5 jaar dat ik hier zit, je bouwt natuurlijk een verbinding op. Het was ook aanleiding om hier ooit te solliciteren. Ja, dat blijft natuurlijk gewoon wel in je hart zitten. En het komt op wat grotere afstand. Maar ook als ik kijk naar de plekken waar ik hiervoor actief ben geweest, ja, dat zijn plekken die neem je mee. Die laat je niet los. Het zal van wat meer van afstand zijn, omdat dat vind ik ook wel van belang. Bij het antwoord ook. Uit het ambt betekent ook dat je niet in de weg loopt. Hè? Dus dat je ruimte maakt voor de mensen die nu dat stokje overnemen om dat op een goede manier te kunnen doen. Maar ja, dat blijf je volgen, omdat je daar meer bij voelt dan alleen maar iets functioneels. Daar ga ik wel van uit. En als we dan in 2027 hier 200 jaar kanaal Gent-Terneuzen met elkaar gaan vieren, ja, dan vier ik op een bepaalde manier wel mee. Daar ben ik wel van overtuigd. En is dat dan vanuit Zeeuws-Vlaanderen of is het vanaf volgende week terug naar Brabant? Nou, ik voeg me inderdaad wel weer bij het gezin in Brabant. Dat ga ik doen. Weet je, dat is ook omdat, en dat merk je ook in de periode nadat ik dat besluit heb genomen. Het is natuurlijk de basis waar iedereen op terugvalt. Hè? Dus je eigen sociale basis en het vertrouwen wat je daarin ontmoet en de ruimte die je daarin in wil hebben. Ja, ik ga dat van daaruit weer zien. Ik ben ook ooit vanuit Brabant hier naartoe gekomen. Dus in die zin ben ik niet eenkennig in dat opzicht. En gaan we zien wat de toekomst brengt. Heeft u enig idee wat de toekomst u gaat brengen? Nee, daar zit iets dubbels. Dus ik heb altijd gezegd van ik wil het ambt wat ik hier invul, dat wil ik gewoon ook invullen tot het moment dat er iemand anders klaar staat. En dat is ook letterlijk zo. Hè? Dus ook als het gaat over dat je piketdiensten vervult. Nou, dat ga ik doen tot het laatste moment dat mijn opvolger Frank Weerwind hier het stokje overneemt. En daarna is er echt wel even tijd ook nodig om na te denken over wat je wil. Ik ken mezelf ook en ook als ik kijk naar wat ik hiervoor gedaan heb. Ja, weet je, ik wil wel iets doen waar ik echt dat meer bij voel dan alleen maar dat functionele. Hè? Dus waar je je ei in kwijt kan, kun je dan populair zeggen. Nee, waar je je toe verbonden voelt, wat je belangrijk vindt, waarin ook je jezelf mag zijn en jezelf mag laten zien in dingen waarvan je denkt, nou, die kan ik op dat punt toevoegen. Ja, of er zo'n nieuw plekje komt, dat gaan we zien. Dat vraagt iets meer tijd dan dat ik volgende week al ergens anders aan de lat sta. Al kun je niks uitsluiten, maar er speelt op dit moment niks en dat vind ik eigenlijk ook wel fijn. Ja, wat gaat u het meest missen aan Zeeuws-Vlaanderen? We zitten hier op het mooiste plekje van Zeeuws-Vlaanderen, namelijk het uitzicht wat we hier hebben. Dus dat ga ik missen, maar ja, het belangrijkste wat je mist is natuurlijk dat je het team waarmee je samenwerkt. En dat is als burgemeester heb je het geluk dat je van heel veel teams onderdeel mag zijn. En je gaat de mensen het meest missen. Die plekken, daar kun je ook naar terugkeren. Maar het feit dat je straks hier letterlijk de deur dicht trekt. En er ooit nog wel eens zal terugkomen hoor. Ik heb mezelf, wat dat betreft blijf ik die verbinding wel zoeken. Maar ja, de contacten ga je het meest missen.
Ja, ik wilde nog vragen, dat gaat u nog wel terugkeren af en toe in Zuid-Vlaanderen of is het... Nou, weet je, ik zit hier nu 4,5 jaar en ik ben bijna wekelijks wel weer mensen tegengekomen die iets hebben met waar ik vandaan kom of met mijn familie of kennissen. In die zin zeg ik altijd, ik kom uit West-Brabant. Dat is heel erg verbonden met Zeeuws-Vlaanderen. Ook de mensen die ik ontmoet heb, en dat gaat tot oude schooldocenten, tot zelfs iemand die nog op mij gepast heeft toen ik een babytje was, tot mensen die familierelaties hebben. Ja, in die zin heb ik me hier altijd heel erg thuis gevoeld. En dat ga je missen. Dank u wel. Graag gedaan.